Nou Henk, wat heeft voor u in petto? Dan heb ik hier een heel mooi Fries woord. Het wjukkelje. En hoe ik jou vraag je, heb je een flauw idee wat wjukkelje is? Wjukkelje? Wjukkelje, ja. Zoet een typje wijze of zo? Een spultje misschien? Het is net een spultje. Het is net een spultje. Nee. Of het is winkelje. Misschien. Is het echt net? Echt net. Het is iets wat beesten doggen. Knuffelen misschien. Nee. Echt net. Nee. Nou, hij probeert het wel in ieder geval. Dat vind ik heel goed. Ja, Wjukkelje, ja. Ik zoet echt net weten. als je een idee berecht wat het wijze kan. Nou ja, Wjuk is van vleien toch? Vleugel, dus ik dacht misschien iets van vleien of zo. Vlaanderen. Vlaanderen. Oh ja. Ik weet zeker net altijd, hè? Nee, Dus, maar, nooit de vierde. Nooit de vierde. Kon je het wjuk wel van een vleugel? Nee, dat koek echt net.